Goeie. Hoi, Wat ben je aan het doen? ik ben hier aan het werk, hè. Ah, en wat weet je hier voor werk dan? Ik ben breigewater en sluiswachter en havenmeester. Oh, dat laat krijg ik een gootje in. Nou, de warming nou hier, die gaat er nou uit. En dan moet er nog tot 12 breigen. Weet je dan ik net mijn klonk? Nou, dat weet je wel, zo, maar dat willen ze er al hebben, want dat schijnt gevaarlijk te worden. Dat is misschien. Ja, dat is heel spietig. Ja, vinden de gasten ik heel vaak. Die vregen ik nooit voor de klomp. Ja, interactie met de meesten is, dat is voort. Dus dat is jammer. Geen klonken meer, wat weet je dan nodig dan? Nou ja, ik moest wel een bandje, hè. Ik wil even hier, man. Nou ja, ik moet opletten. Nou, ik moet zien dat er auto's op de bregen bedaren. Of fietsers, of renners. Nou, op welke auto tegen je nou. Zit nog een storing. Oh, Dat ken dan ik nou wel. Even zien, dat is die boom. Nou, dan wil de bregen naar hier. Dus dan moet het spul even resetten worden. Ja, hij doet het net. Dus nu maakt de technische dienst bellen. Dat is jammer, dat is heel spierig van die meesten, maar die hebben boord huurd. Ja. Die zitten nu voor huurbedrijf een beetje verderop. En die zitten tussen twee bregen in. ja, hij kende net wel eens, we kenden net onder trok. Je bleef er aardig rustig onder. Ja, ik kan wel heen springen en leeg springen, maar jou net minder. Nee. Dus dat is... Maar moet je dat eens een week nooit vertellen? Ja, daar ging gas niet winnen. Misschien heeft de mazzel, want een van die hekken zit waarschijnlijk onder de boomklem. Van die wegwerkers, dus dat die er onderuit komt kent, betekent dat het goed is. En dan wordt maar de TD komen, dat wordt het nooit gemaakt berekening. Ja, Sterkte met boodschap overbrengen. ja, nog even en je hebt succes met het programma. Dank u wel. Op de kleer. Hoi.